Deze derde etappe loopt ik van Kranenburg naar station Mookmolenhoek. Vanaf Kranenburg gaat het al snel omhoog het Rijkswald in. Het Rijkswald of Rijkswoud is een glooiend bosgebied tussen Kranenburg, Kleef, Goch en Bedburg langs de Nederlandse grens met als hoogste top de 95 meter hoge Rupenberg. Het heeft een totale oppervlakte van circa 5100 hectare en is hiermee het grootste samenhangende natuurgebied in de regio Nederrijn. Het bestaat bijna geheel uit bos en er leven diverse soorten zoogdieren, waaronder edelherten, reeën, wilde zwijnen en dassen. Het Rijkswald is het Duitse deel van wat vroeger het Ketelwoud was. Het is de middeleeuwse benaming van het vroegere aaneengesloten oerbos tussen Nijmegen en Xanthe. Aan het eind van de middeleeuwen waren er van dit enorme bos nog maar restanten over. In februari en maart 1945 vond in het bos een belangrijk gedeelte van operatie Veritable plaats, ook bekend als de Slag om het Rijkswald. Het was een militaire operatie van de Britse 21ste legergroep onder leiding van veldmaarschalk Bernard Montgomery tijdens de Tweede Wereldoorlog. Het was de noordelijke helft van een tankbeweging om het gebied tussen de Roer en de Rijn te bevrijden. De operatie vond plaats tussen 8 februari en 11 maart 1945. De geallieerden verloren hierbij 23.000 manschappen. De Duitsers hadden 38.000 doden en gewonden te betreuren. In het bos wordt nu nog steeds oorlogsmunitie gevonden. Aan de voet van het Duitse Rijkswald ontstaat een uniek natuurgebied, Koningsvende Diepe. Ruim een eeuw geleden werd dit gebied al beschreven als een van de meest natuurrijke veenlandschappen van Nederland. Oude kaarten laten zien dat het gebied toen vochtig en venig was. Dit blijkt ook uit de namen Gennepse Turfven en Koningsven. In een brede strook langs de voet van het Rijkswald wordt dit veenlandschap in ere hersteld. De Sint-Jansberg is een natuurgebied en voormalig landgoed gelegen bij Plasmolen en Milsbeek in Noord-Limburg. Een van de heuvels in het gebied is de Sint-Jansberg, die ook Kloosterberg wordt genoemd. Het is ook een van de hoogste heuvels in het wijdere Rijk van Nijmegen. Het gebied kenmerkt zich door beboste hellingen en vele beekjes. Ook zijn er enkele moerasgebieden aan de voet van de Jansberg. De twee hoogste hellingen zijn de Kiekberg, 77 meter, en de Sint Maartensberg, 66 meter. Enkele vlakke stukken zijn in gebruik voor de landbouw. Bij Plasmolen ligt een kleine stuwdam en staat de bovenste plasmolen, een oude watermolen. De Jansberg is ongeveer 250 hectare groot.
De bovenste plasmolen is een midden- en bovenslagwatermolen te plasmolen in het natuurgebied Sint-Jansberg. De molen is een uniek omdat het ruim 7 meter grote ijzeren en geklonken waterrad zowel van boven als in het midden aangedreven kan worden. Daarmee is de bovenste plasmolen zowel boven- als middenslagmolen. De molen kan daarmee water uit 2 molenvijvers op verschillende hoogte betrekken. Deze korenmolen is in het jaar 1725 gebouwd als papiermolen. Het gebouw heeft een zolder dat tijdens het gebruik als papiermolen werd gebruikt om het papier te drogen. Na meer dan een eeuw als papiermolen gefunctioneerd te hebben, werd de molen vanaf 1848 gebruikt als olie- en pelmolen en vanaf 1865 als graanmolen. De molen werd in 1968 Rijksmonument. De Mookerheide is een bos- en heidegebied ten oosten van Mook. De heide en de omgeving van Mook waren zowel in de 80-jarige oorlog als in de Tweede Wereldoorlog het toneel van krijgsgeweld. Bij de gevechten vielen veel slachtoffers. Tijdens de 80-jarige oorlog tegen de koning van Spanje vond op de Mookerheide in 1574 de slag op de Mookerheide plaats. Lodewijk van Nassau en Hendrik van Nassau, 2 jongere broers van Willem van Oranje, sneuvelden. Het bosgebied tussen Nijmegen en Mook bestond eerder uit heide, die in zijn geheel de Mookerheide werd genoemd. Het natuurgebied is sinds 1985 in beheer bij Natuurmonumenten.